stuk of 16 bussen hebben we het lezen. En maar de tariering voor dit gebeuren, hoe lang ben je hier nou ongeveer mee bezig? Nou, we beginnen vanaf begin november. En in Binkwander komen, dan even naar het gemeentehuis. Dan zag je even wat verder. En hoe lang ga je mee terug? Tot een uur is 5 en dan steken we de beeld om. En dan zetten we de jongens naar hem. We hebben een mooi ploegje, een stuk als het zien meesten, maar er komen steeds weer wat meer bij. Dus het kan best wel warm met 15 binnen. We halen je broodjes bij de Lidl weg helpen. Weer hamburgers. En hoe lang ga je naar Troje? Nou, ik denk dat het nu is 4 of 5. En hoe mag het dan? Even een stukje? Nee, we gaan net op bed, we zetten wat rooi, hè? Een echte woordpik die zet altijd terug. Ja, we zetten zeker terug. Dat nu een man naar 4 denk ik. Ja, dat komt wel goed. Verrassend dichtbij. RTV